Hier kijken we eens naar Tevens Hopma bij de senioren topklasse op jacht naar die 19 meter 61. Ja, en dat doet hij. Ja, hield zich even in met het klimmen om zo goed uit te kunnen komen in de top van de polstok. Daar komt hij, Freek Kraan. Kan als geen ander die 18 meter springen. Dat zal dan nu ook moeten gebeuren. Maar dit lijkt weer goed te gaan. En gaat hij verder? Ja, dat lijkt wel. Ik zie het bijna niet meer. Maar het lijkt wel verder te zijn dan het balletje. Wedstrijden te winnen. Namelijk 10 van de 16 wedstrijden. En dit seizoen dus het Nederlands record te pakken van 17 meter 58. En nu komt ze inderdaad ook weer goed naar de overkant. Gaat inderdaad ietsjes te snel voor haar doen, maar gaat inderdaad dik voorbij de 13 meter 59. En gewoon gekeken. En dan moet er dan in één keer in actie. En heb je slechts één sprong. En dan heb je slechts één sprong en Bente Vlas doet dat. Ja, kijk eens aan. Dik voorbij die 13 meter 70 van Sigrid Bokma. Ja, en dit is Bente Vlas. En hier komt Jarig Wienstra. Hij komt niet verder, maar geeft hem een applaus. Hij wint bij de jongens met 16 meter 44.